laat Thailand achter me. En ik ga op naar India. Dus ik sta nog in de rij met mensen uit India. En ik vind het best spannend, want ik ben aan alle kanten waskogen. Dat is zo, oh, die is leuk, leuk, die is er net lenig. Die is in India alleenig? Ja, ik ben alleenig. Ik ben de waskogen. Dus, hallo. Wat? En je zult zien. Maar ik heb alle waskogingen en alle tips en tricks neem ik mooi. En ik neem gelijk een taxi. En ik ben voorbereid op alles, maar ik neem hem graag mooi in dit avontuur. Ik kwam in India. En ik heb het wel een vluchtig hebben. En de eerste ding heb ik al vernaam. Dat ik inderdaad blond ben en ik wil lang. En dat maakt het nu blijkbaar bijzonder. En interessant. En ze zijn heel vrij om uit het niks samen een gesprek te beginnen. Ze zijn heel nieuwsgierig en giechelig waar ik bij kom. En nou ja, dat is alleen nog maar het vliegveld. Dus ik denk dat daar ik nog wel de meeste mensen komen die het nog wel wat weten van de wereld. Maar ik ben niet bereid hoe de rest is. Ik zal een taxi pakken naar het plek waar ik in hier. En dan zal ik het echte India instappen. Ik ben ook aan en ik ga een taxi delen met iemand. Wat mij opvalt is een soort getoeter en alle je mannen. Alle je mannen overal. En gelukkig ga ik samen met een audio in de taxi. Vind ik wel zo relaxed. Dit is mooi. Dus ik ben echt een heel soort autootje geparkeerd. En nu is de taxirijder zit hier. En hij maakt zich helemaal geen zorgen. Wij kennen hier Savoy. Die is er echt 20 om je zinnen staan. Maar we moeten opzitten, hij drinkt nu wat op. Ik ben 12 en mijn hostel uit en dit is leuk dat ik dit klik zeg. Dag Ko. Goedemorgen. Ik was 6 uur voor mijn wekker. Ik ben even in bed gestapt om te zien waar ik eigenlijk ben. En hier ben ik. Rent hier de toska poetsen. Tikt hier midden in de jungle. Maar het valt op zich mooi, al hier tussen plak wat jungle. Maar ik kwam erachter dat daar is gewoon het strand. Dus dat is goed in zien. En ik zal dus beleven voor het eerst hoe het India eruit ziet bij Duilacht. Ik ben juist een hele tijd om elkaar. En ja, ik ga een beetje zien op straat. Ik ga een PK zien. Maar dan heeft het wel zo. Dus dit is de rooftop van mijn hostel. Heel cool. En ik kan direct zien dat famke daar, dat die daar zijn yoga aan. Dat is ook wel leuk. Nou ja, dit is mijn eerste flitsen van mijn beelden van India. En ja, wat je mij kennen jongens, ik hou van een palmpje. Ik hou hiervan. Lang leven de jungle. Dus dat ik dit zie, had ik lekker weer. Amen. Daar hier in India. Ik stap mijn hostel uit. En ik zal eens even naar avontuur. Het zijn zo'n paardjes. Het komt vast naar de dicht bij het strand is. En ik zal eens even beleven. Wat je er al hier te zien is. Cool. Volgens mij komt mijn hostel door dit steegje gewoon uit op het strand. Holy moly. Oh, ja. Kijk dan. Welkom in India, Peet. Hihi. Goedemorgen op het strand. Ach, mooi lieve leerkjeltjes erbij. Wat gezellig. Ja. Mijn eerste indruk is echt alles teruggekomen. Hier dus op het toeristische gebied. Want hier is dus echt gewoon mensen in een bikini. Zinnenbaren. Dus daar de ene mensen in India. De vrouw die de rotsen uit het afvalheli. En skifte. Wils ben de rijke Indische mensen op vakantie. Dus het is hier echt een mix van toeristen die dus gewoon half naakt hier rondrennen. Dat is mij verteld, dat kennen ze absoluut net, maar dat is hier wel
blijkbaar. En dus ook een heel soort Indische die te gewoon lekker vakantie binnen. Of je leven, beide. Maar dat is wel een heel groot contrast met Riek en Erem. En ik dacht kijk of valt het net op, maar ik film je even deze jongeman die mij een vis komt in de hand rent. Normaal. Ik ben nu een steedje in Roen. Nou ja, volgens mij geen toerist komt. Alleen nog maar lokale mensen. En ja, dan zag ik dit helaas. Heel soort troep. Goorhiet. Het ziet rijk. Er verlitten uit. Hier hoor ik van. Deze koe stiet mooi hier in zijn neus in de keuken. En een palmjem die komen ik het gebouw uit. I love it. En vanzelf, alle kei met de drop. Ik weet niet dat dit erbij heeft, want iedereen zit wat nuwer. Maar misschien is dit iets typisch Indisch. Als ik helemaal opsmink. Samen even een momentje. Gewoon het eind van de middag. Je wordt de visvangst ophellen. Daarachter in de kei. Nog iedereen hinnen. Het is het leven van je welsteren. De zinnen gaat onder. Een soort mensen die nog in een kano de zee in. Groepen Indische mensen ik. Oh. Is man het wat voor me zien de detaildetector. Ik ben weer iets kwijt. Leuk. Samen het einde van mijn eerste dagje in Palolem, India. Goedemorgen Palolem. Ik dacht, waarom kan ik niet lekker naar het strand maken? Zo'n horen. En hier word ik heel blij van. De zon komt krek boven de palmjemmers. En ik ben nog best wat mensen op het strand. Erin. Of draven. En ik ga lekker zitten te mediteren. Het is skiën, maar ik zit er helemaal in. Ik heb een upgrade van een hostel naar een prachtig plakje tussen de palmboom. En een van deze huisjes is mijn. Het kraakt en het doet aan alle kanten. Maar het is niet. Maar ik heb mijn privéruimte. Ik heb een bed. Ik zelf een BM door mijn huis. Dus het kraakt zo nou. Ja, alles komt daar door de moeder heen. Maar het maakt niks. Ik heb mijn privé hobby. En een wc. En een douche. Nou, wat willen we even nog meer. Met wat voorzichtjes de boel tegenwonen. Hier heb ik oorstaan. Dat de door kan hebben. Schroeven stekken eruit. Maar jongens, hartstikke idee. Ik heb mijn eigen bed. Ik heb zelf een paalbeem dus door mijn huis. En ik heb mijn liedje veranda. Hartstikke idee. En gewoon de hele voorkant mooi. Ramen, wat een lucht. Daar hou ik van. Back to simple, dit is alweer super luxe om gewoon mijn eigen plakje te hebben. En om het hier te verblijven, dit is gewoon heel fijn dat het lucht is. En de palmboom. En daar is een paardje nooit stralen. Peet is happy.
Dit wil ik helemaal hem delen. Dit is te hilarisch om te zien. Nou, helaas krijgen ze hulp. Maar in beide kano's zitten 2 mannen die droeg les kregen hebben hoe ze peddelen moeten. En nu zitten ze dus het water op. Maar ze komen dus net verder als die golfjes. En dan slaan ze dus de hele tijd weer om. Ja, nou is het waarschijnlijk leer. Ze ben ik voor de golven. Maar het ziet er wel heel hilarisch uit. Toen beide, nou ja, hoe diep is het? 20 centimeter. Maar beide helemaal kopje onder. Omdat ze gewoon nog nooit eerder in elkaar zitten. Ja, dat denk ik. In ieder geval mooi om te zien. Goedemorgen. Het is 8 uur maas. Ik heb wel heel wat beleefd. Ik zal Juwet naar Gokarna, wie het plan in ieder geval. Ik ben sowieso druk hier, want ze zeiden nou, vanaf 8 uur moest het eigenlijk op het station wezen, keepstakatie. En dan vanaf 9 uur gaan de trein en ze gaan 3 of 4 keer per dag. Dus ik denk nou mooi, dan ben ik maar op tijd. Dan pak ik de eerste trein van 9 uur. Ik zou hier komen, want ik ben echt in de middle of nowhere. Het treinstation, dus ik heb gewoon helemaal niemand. Het is een heel lang buiten het centrum. En ik zou wel een tuk-tuk rijden hebben. Maar de tuk-tuks die rieden me voorbij. Dus ik denk prima, ik ga wel rennen. Maar na 200 meter stappen door de scooter en die jongen zei, do you need a lift? Nou, ik zei dat is super lief. Want dat ken, maar mijn koffer en al. Dat ken natuurlijk hier, alles ken. Dus die beste jongen die heeft mij gedropt. En die zei, ja wij gaan jou ik naar Mumbai, maar wij gaan jou weer in pas. Oké, fijn, nou prima. Dus ik ben hier. En ik ga 3 etages omheen. Daar is het loket, heel logisch. En ze zei me, jongen, van waar was het heen? En ik zei, Gokarna. Oh ja, maar die gaat het om 20 van 3. Dus steen ik op mijn goede gedrag. 8 uur maas. Bij het treinstation. Dus nu zal ik even een ziekje van dwang gaan. Nou, het plan is het volgende. Er is eigenlijk niks mogelijk. Ik heb mijn spul hier niet liggen. Ik ken net vast een kaartje gegeven, dat kan pas om 2 uur. Dus, Peter rent mooi de hele rambam achterop. Waarom? Nou, Palolem. En om 2 uur, dan kan ik je weer heen. Dus, woman, just relax at the resort. Ja, natuurlijk. Maar ik wil van de morgen graag betiet in Gokarna wezen. Maar, welkom in India. Het gaat hier eventjes jongens. Nog een paar kilometer te gaan. Keep smiling. Goedemorgen. En weer een go. I love it. Je moet toch wat. We doen de reis op een vromreis naar Palolem Beach. En dit langs de wiek. En ik zie dit winkeltje mooi. Kokosnoten. Dus waarom net even een kokosnoot? Ik neem het er maar even van. En nog een mooi beestje. Het verkeer, het raast gewoon omheen. En hij zit je lekker midden op de dik. Een ko die doorstaat.